Ja, dames en heren, Jan Tulkens is Chief Operating Officer bij Inalfa Roof Systems. Het bedrijf dat verruilde onlangs het vertrouwde pand aan de Mercedesweg voor een fraai nieuw gebouw aan de Amfoor. Het gebouw is de headquarters van Inalfa wereldwijd en op 14 april was er voor genodigden de grand opening. Jan, welkom. Dank u wel. Ja, wat was eigenlijk de noodzaak van de verhuizing? En waarom zijn jullie dus verhuisd? Ja, letterlijk en figuurlijk waren we uit ons jassen gegroeid. Op verschillende fronten. Als we kijken, dit pand dat was door Inalfa betrokken rond de 50er jaren. Toen was het voornamelijk productie. 2 grote productiehallen met wat ondersteuning erbij. Gedurende de ontwikkeling van Inalfa zijn die rollen een beetje omgedraaid. Dat betekent dat er steeds meer kantoren bij moesten. Mensen die mee ontwikkelen, mensen die zaken verder ondersteunen voor productie. En anderzijds, als je naar productie kijkt, zeker in de auto-industrie, die moet ieder jaar, iedere generatie moet die verbeteren. En om die te kunnen verbeteren is ook vaak dat de infrastructuur het pand niet voldoet. Dus kijken naar zo'n pand zoals in de Maasheesweg, veel pilaren, lage plafonds. Dus dat was allemaal ruimte die je eigenlijk zou willen gebruiken om efficiënt te kunnen produceren. Zeker over maakindustrie in Nederland of in deze regio. Dus samengevat, de productielocatie was eigenlijk niet meer fit for use voor de toekomst, maar ook te weinig kantoorruimte voor al onze engineers te kunnen bergen. Dus het was hard nodig om te verhuizen. Ja. Maar was het op voorhand al duidelijk dat jullie in Venray zouden blijven? Of was de kans ook aanwezig dat jullie misschien wel Venray zouden verlaten? Ja, die kans was zeker aanwezig. Hè. Zoals sinds 2012 hebben we een Chinese aandeelhouder. Die natuurlijk wereldwijd kijkt waar je zo'n hoofdkwartier kunt neerzetten. Uiteindelijk met de analyses en de onderzoeken die we gedaan hebben, zijn we toch uiteindelijk tot de keus gekomen om hier in Venray te blijven. Want uiteindelijk, men zou kunnen denken, ja Venray, waarom specifiek Venray? Ja, waarom specifiek Venray? Dat denk ik ook. Een belangrijk onderdeel is natuurlijk de kennis die inmiddels in deze organisatie is opgebouwd. Die toch in een omtrek van ongeveer een uur rijden van hier allemaal al zijn. Maar anderzijds zo, als we even niet naar Venray kijken, niet naar Nederland, maar Europa, dan liggen wij vrij centraal in Europa als je praat over auto-industrie. De auto-industrie met name die gedreven wordt door de Duitse auto-industrie. En met name 3 grote Duitse auto-business die er is. Dan zie je dat in Zuid-Duitsland auto-industrie gevestigd is en in Noord-Duitsland. En Venray ligt er precies tussenin. Een uurtje van het vliegveld in. Dus in die zin hebben we toch onze aandeelhouder kunnen overtuigen dat Venray het Detroit is van Europa. Dat vind ik een mooie uitspraak. Detroit van Europa, die gaan we onthouden. Even voor de mensen die aan het kijken zijn. We gaan ervan uit dat iedereen in Venray weet wat Inalfa doet. Maar voor de mensen die niet precies weten wat Inalfa doet, wat doen jullie? Ja, wat wij doen is wij ontwikkelen en produceren schuifdaken voor de auto-industrie. Dat zijn die bekende luikjes die wij in de 70er jaren gebouwd hebben. Maar inmiddels praten we niet meer over schuifdaken, maar daksystemen. Ja. Het is een product geworden gedurende de jaren wat niet alleen maar 1 glaspaneel, maar meerdere glaspanelen heeft. Wat ook communiceert intern met de auto. Dus we zijn van schuifdaken naar daksystemen gegaan. Dus wat dat betreft is het iedereen die in een auto rijdt en die de contact wil hebben met de buitenlucht, die is bedeeld met een schuifdak van Inalfa. Ja, want jullie zijn op wereldwijd gezien een van de grootste spelers. Ja, nummer 2. Nummer 2. Wereldwijd. En wat houdt dat dan in? Even voor mijn eigen beeldvorming. Om hoeveel auto's gaat dat dan? Hoeveel auto's hier in de wereld rijden rond met een Inalfa Roof System? Ja, als je zou tellen vanaf, we zijn in 1972 begonnen met schuifdaken tot nu. Dat aantal weet ik niet, maar op dit moment produceren wij ongeveer zo'n 4,5 miljoen schuifdaken per jaar wereldwijd. Dus als je dat telt vanaf 1972, dan rijden behoorlijk wat auto's rond. Ja, dat zijn er heel veel. Dat gaan we later nog een keer uitrekenen met de rekenmachine. Ja. Nu in de nieuwe gebouw, de nieuwe hal, welke activiteiten worden daar zo meteen uitgevoerd? Ja, verschillende activiteiten. In eerste instantie het produceren van schuifdaken. Dat blijven we toch hier ook in deze regio houden. Daar zijn we toch denk ik wel trots op om toch te bewijzen dat maakindustrie mogelijk is, ook in deze regio. Dan is in dat kantoor de Europese organisatie gevestigd, die dus het ontwikkelen doen van producten rechtstreeks met klanten. En daarnaast zit dan het hoofdkantoor, zeg maar de holding, die is daar gevestigd. Inclusief wat wij noemen een competence center, een kenniscenter, waar wij eigenlijk voor
al onze vestigingen in de wereld de voorontwikkeling doen, zowel op product- en procesniveau, waar we strategie uitwerken, waar we de footprint wereldwijd ontwikkelen. Dat wordt allemaal gedaan vanuit dit hoofdkantoor. Nou, dat is toch mooi dat het hier in Venray, Detroit, van Nederland of van Europa staat. Dat is mooi. En die verhuizing, is inmiddels alles over van de oude vestiging naar de nieuwe? Nee, de kantoren zijn wel om. Dat gaat vrij gemakkelijk. Het produceren van de daken is vrij nauw gepland. Ja. Dus dat betekent dat je in een rustige productieperiode zou kunnen verhuizen. En dat betekent dat wij kerst vorig jaar een gedeelte hebben verhuisd. En nu komende zomer, als er een rustige periode is, dan gaat de rest mee over. En dat betekent dat we ongeveer september dit jaar alles over is en dat het gebouw aan de Maashezenweg leeg zal staan. Ja. En als je naar het gebouw zelf kijkt, kun je daar nog iets over vertellen? Want dat zal niet zomaar gebouwd zijn. Nee, we hebben ons natuurlijk laten inspireren door de design van auto's om dat gebouw te kunnen maken. Dus dat betekent dat de ronde vormen, dergelijke, daar hebben we ons daar laten door inspireren. Zo ziet het gebouw ook uit. Ook de voorkant van een auto, waar je normaal een grill ziet met het teken van het merk. Nou, zo zie je als je langs dat pand rijdt, zie je die grill met ons mooi logo er middenin. En uiteraard, wij produceren daksystemen met veel glas. Dat betekent ook dat we binnen behoorlijk veel glas hebben. Alles gebouwd rondom een atrium, maar ook natuurlijk met een glazen dak. Dus in die zin hebben we ons behoorlijk laten inspireren door en het design van auto's, maar ook het specifieke product wat wij op dit moment ontwikkelen en produceren. En de Venraynaar is natuurlijk nu ontzettend nieuwsgierig naar dat gebouw. We kunnen het van de buitenkant zien. Is er ook een mogelijkheid voor ons om een keer binnen te komen kijken? Ja, die mogelijkheid is er. In 2017 zullen wij gastheer zijn van Kiestechniek. Ja. En gelijktijdig zullen we dan ook voor de mensen in Venray en omgeving de gelegenheid geven om in het bedrijfspand te kunnen kijken en ook de productiefaciliteiten te zien. Want na september is het volledig ingericht en dan is het ook mooi om de omgeving te laten zien wat voor een mooi pand er staat en ook wat mooi product dat wij bouwen. Ja, dus Kiestechniek 2017, dat is maart zal dat zijn, klopt dat? Dat zou kunnen dat het van die datum is. Ik ken de datum niet precies, dan maar zal het storm lopen waarschijnlijk. Ongetwijfeld. Goed zo. Mag ik jou heel hartelijk bedanken en heel veel succes met alles waar jullie mee bezig zijn. Dankjewel. Dank je wel.